Buitenzijde komt daar dan die aanval van Elliot Charisma vanuit de staart van het veld. Uitgeschakeld nummer 1, gelap nummer 1. We zijn inmiddels op weg naar de laatste rechterlijn en deze koers is gestolen door Mischa Brouwer. Die heeft hier de voorsprong en komt als eerste in de laatste rechterlijn. Tweede plaats Elliot Charisma. Adelaar aan de buitenkant loopt een geweldige koers en zo gaan ze op weg naar de finish. Het is hier heel gemakkelijk naar de winst, de 4 voor de 6, de 10 en de 5. We hebben hier Rafaela die deze prijs gaat uitreiken. Rafaela, welkom hier al. Wat brengt jou vandaag zo naar Alkmaar? Nou, ik ben door Carla Geels uitgenodigd om hier vanavond op te komen treden op de Geels Spring Event. En ik ben ook via Geels te boeken, dan weten jullie dat ook allemaal. Ik kan heel goed zingen. En, dus bel ze op en boek me. En daarom ben ik hier. Geweldig. Nou, het is onze eer dat je de prijsuitreiking wilt doen. We hebben hier een geweldige winnaar, Mischa Brouwer. Mischa, doe je helm er even af. Ik heb een geweldige zangeres voor je. Kan gebeuren. Kan gebeuren. Ja, we hadden hier eigenlijk de Thomas Bergenprijs en het is nu de Rafaela prijs geworden. We hebben dat samen opgelost. Geweldig dat je dat even voor ons wou doen. En toch hier ook vandaag. We gaan even naar de winnaar toe. Ja, hier ook. Ah, hey. Nou, we moeten even wachten tot het officieel is. Nou, er kan zo wat niks gebeurd wezen, toch, Bas? Dat is de Mischa. Mischa, van harte gefeliciteerd. Ik doe even zo. Want, hey, kom maar. Dat kan nog. Ja, geweldig. En onthoud deze naam. Dus wordt een grootheid. Ja, doe jij maar. Ik heb één keer wat heel vervelend zien gebeuren, omdat hij niet vast was. Ik zou zijn gevallen. Ja. Mag ik hem nog even zelf uit de Geels bedanken? Paarden draaien nog een keer. Vlag omhoog. En de start is in één keer goed. En het is iets wat weifelend de favoriet. Maar uiteindelijk pakt hij wel benen, Godiva Flevo. En die kan dan in de achtervolging gaan op de koploper. En dan is paard nummer 1, Iristof Blue, met nog 4 rondes te gaan. Maar Iristof Blue gaat zo dadelijk afgelost worden, denk ik, aan de buitenzijde door de favoriet Godiva Flevo. En die paarden in de tweede band, die hebben inmiddels de aansluiting gevonden. En we gaan op weg naar de overkant van de baan. En het is daar dat Godiva Flevo en Mischa Brouwer de leiding overnemen. Op de tweede plaats Iristof Blue. Maar kijk naar de tip van Tim. In derde stelling is Apollonia met Thomas Bos uitstekend van start gegaan. Daarachter volgt dan aan de binnenzijde Dario Prof. En achter Dario Prof komen de paarden vanuit het achterveld naar voren met aan de buitenzijde Tja Tja Tja. Als ideale gangmaker voor Elliot Charisma. Aan de binnenzijde het nummer 7 van Kozaidu. Achter deze paarden komt dan aan de buitenzijde ook Adelaar in het gedrang mee naar voren. En we komen dan op weg naar de rechterlijn voor de tribune. Straks nog 3 rondes te gaan en het ziet er op dit moment goed uit voor de favoriet Godiva Flevo, die ook aan kop nog eens een keer een wandeltempo mag dicteren. 3 rondes te gaan. Godiva Flevo, tweede plaats erachter dan Iristof Blue. Derde is Apollonia. Op de vierde plaats is het aan de binnenzijde dan die nummer 2, Dario Prof. Aan de buitenzijde Tja Tja Tja. En die worden gevolgd door Dreamline Promise. Die hadden we nog niet genoemd. En achter Dreamline Promise komen aan de buitenzijde wat paarden aansluiten. Terwijl Apollonia inmiddels de binnenkant verruilt. Ja, het gaat zo langzaam. Maar iemand moet wat gaan doen. Het zou dan eigenlijk Mark de Jong moeten zijn. Die staat aan zijn stand verplicht. Maar voorlopig blijft hij nog even lekker zitten.
zitten waar hij zit met zijn nummer 6 Elliot Charisma. En ondertussen gaat aan kop van het veld Godiva Flevo nog altijd in dat wandeltempo. Lengte erachter volgt Iristov Blue. En achter Iristov Blue is het nummer 3 van Apollonia. Achter Apollonia volgt dan aan de binnenzijde Dario Prof. En aan de buitenzijde dan opkomend nog altijd die Cha-Cha-Cha. Dan Elliot Charisma, krijgt hem wel op maat. Aan de binnenzijde dan Dreamline Promise. Achter Dreamline Promise volgt dan aan de binnenzijde ook nog goed daarbij, Cause I Do. Aan de buitenzijde Adelaar, een aansluiting is er voor Zoe Terzijpen. Gebeurt nog altijd weinig, twee rondes van huis. En Godiva Flevo dicteert. Op de tweede plaats erachter de 1, Iristov Blue. Aan de buitenzijde Apollonia. Daarachter Dario Prof. Achter Dario Prof in het tweede spoor. Sterk gehouden nog altijd Cha-Cha-Cha. Elliot Charisma volgt aan de binnenzijde Dreamline Promise. En nog altijd voelt niemand zich geroepen om wat te doen. Maar nu is het Thomas Bos die zijn Apollonia serieus in stelling gaat brengen. En die doemt op tot schuin naast Iristov Blue. Op weg naar de verre linkerbocht. Het is geen makkelijke rit voor Thomas. Maar aan de kop gaat Godiva Flevo. Op de tweede plaats Iristov Blue. Buitenzijde Apollonia. Daarachter Cha-Cha-Cha. Achter deze paarden is het dan Dario Prof. Aan de buitenzijde meldt zich daar Elliot Charisma. En achter Elliot Charisma ook heel waakzaam Adelaar met dichterbij Dreamline Promise. Die wil naar de buitenkant. Maar ja, daar zitten eigenlijk allemaal paarden. Nou, die gaan dan eventjes ietsje opzij. En dan komen ze drie dik naar voren. En dan gaat het spel op de wagen. Met aan de binnenzijde nog altijd die nummer 4. Godiva Flevo krijgt een aanval van Apollonia. Aan de wijde buitenzijde komt daar de tussensprint van Elliot Charisma. Aan de binnenkant Iristov Blue geen meter te veel. Cha-Cha-Cha ligt er nog altijd goed bij. En vanuit de staart van het veld probeert ook Adelaar wat posities te verbeteren. We zijn inmiddels halverwege de rechte lijn aan de overkant van de baan. En het ziet er vooralsnog goed uit voor de favoriet. Maar je kan er niet helemaal gerust op zijn. Want kijk eens aan. Hier is Iristov Blue. Die klampt aan. Vindt een vrij spoor aan de binnenkant. Maar dat spoor is weer dicht. Aan de buitenzijde. Ah, daar gaat hij van de benen. Hier is Iristov Blue. Aan de buitenzijde komt er dan die aanval van Elliot Charisma. Vanuit de staart van het veld. Uitgeschakeld nummer 1. Gelap nummer 1. En we zijn inmiddels op weg naar de laatste rechte lijn. En deze koers is gestolen door Mischa Brouwer. Die heeft hier de voorsprong. En komt als eerste in de laatste rechte lijn. Tweede plaats Elliot Charisma. Adelaar aan de buitenkant. Loopt er geweldige koers. En zo gaan ze op weg naar de finish. Het is hier heel gemakkelijk naar de winst. De 4 voor de 6, de 10 en de 5.